dat de vrouw van Bukito zien. Bukito en zien. Oeh, en de kill en attack dochter neven. Ah! Oh, wacht. In het gezin Sonnemans hebben we een zien. Maar en dan kijk, dat heeft. Hallo. Hallo, Chantal. Ja, hoi. Hi. Want ik gokte dat ik Chantal Klopt, was. ja, dat is zo goed gegokt. Hé, maar de gast twee dochters, Ja, ja. Jet en Sien. Klopt, ja. Maar waarom is Sien door hoe het gebeurt als een gorilla? Ja, dat is een project geweest van, ja, de overvals me even hier, van de Prisma. En ik vond het zo'n leuk beeld. Ik vond het nog wel een beetje bij ons passen en bij ons zien passen. Ik dacht dat jij wil hebben. Dus zodoende. Wacht even, en wat is Prisma? Prisma is de overkoepelende scholengemeenschap in Helden. Oké. En die hebben een project gehad een aantal jaar geleden. Ik denk een jaar of 10 geleden. Toen gingen die allemaal de scholen af. Met de aap. En toen was onze oudste dochter nog heel klein. En toen denk ik van, hé, hey, zien. En onze oudste dochter het Jet. Maar ik vond het zo'n leuke aap. Ik denk, als ik daar ooit tegenkom, dan wil ik dat hebben. En iedereen vindt hem spuuglelijk. Maar ik vind hem kei leuk. Ja. Vindt ze hem dan ook kei leuk omdat alle andere mensen hem spuuglelijk vinden? Ja, ook, ja. Ja. Dus er best niet van hokjes denken en... Nee, ik vind net wat iedereen lelijk vindt, vind ik vaak heel erg leuk. Ja. Kijk, Ja, dan wil scheert die in eigen koers varen. ja en eigenlijk leren. wel. Ja, wel leuk. Ja. Wie oud is Sien nou? Sien is nou 12. 12. Ja. Groep 8? Nee, Of is die al... Nee, die zit op Sint-Ver in Horst. Of Juverta. Ja, Ja. hadden we laatst aan ook meuten mee. Ja. Met, ik vond Sita Verde eigenlijk wel een leuke naam. Ja, klopt. Ja. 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 Wat voor eepjes trekjes zit er erin zien? Dat is een huppel. Die kan nooit stilstaan. Kijk, En, kleine ja. slingeraap. Ja, ja, past dus heel goed bij haar. Ja. Maar Jet is de oudste. Ja, die is 14. Die is 14. Ja. En waar zit die op Die school? zit op het Bouwens. Oké. Ja. Die zien nou allebei op school, denk ik. Ja, nee, trouwens niet. Mijn oudste dochter in de stage lopen en Panningen hebben we kruidvat. Oké. Ja. Mag Wil je even binnenkomen? Nee, ik word die... Interessant. Amo, amis, Hias. hias. Ja, dit is Spaans. Voor ik hou van mijn dochters. Oh, hijas. Ja. Hijas. Ja. Oh, Ja. wat leuk. Ja, ook wel zoiets. Dat kan niemand, dat kan bijna niemand lezen. Omdat het Spaans is, maar ik vind het heel erg leuk. Ja. En waarom is ze voor Spaans gekozen? Omdat ik dat leuk vond dat niemand dat kan lezen. Hij had ook Chinees kunnen zien. Ja, kan hij ook gekend. Ik zie ja. ook heel druk mensen met Chinese tekens. Ja. Maar is iets met Spanje, iets Nee, bijzonders? eigenlijk helemaal niet. Ik ben er nooit. Ik ben er eigenlijk een keer geweest, maar nee. Oké. Hey, maar hebben we mazzel dat ze toevallig toes is? Ja, ja, ja. Toevallig op vrij vandaag. Oké. Wat Ja. heeft ze normaal gesproken? Ik werk bij Vincent de Paul in Panningen bij verzorgingstoes, Oké. bij ouderen. Ouderen. Ja. Dus geen mensen met dementie of zo? Ook. Ja, ja, ja. Zo, Maar ook gewoon geriatrie? Dus mensen met ouderdoms... Ja, mensen op de PG-dimensie. Ja. Hoe is het? Door op het werk? Eh, Behalve druk? ja, ja, leuk wel. Ja, ja. Ja, ik ben een leerling, dus ik... Ben je aan het overschakelen van het een naar het ander? Ja, ik heb jaren bij de Gamma gewerkt. En op een gegeven moment ben ik vrijwilligerswerk gaan doen bij het hospice in Panningen. En toen dacht ik van ik wil werk bij de Gamma. En toen ben ik bij Vincent de Paul terechtgekomen. En waarom? Dat vind ik op zich best heftig dat ze dan
vrijwilligerswerk direct bij een hospice doen. Ja. Want dat zien mensen echt in de laatste fase van hun leven. Ja, klopt. Mijn schoonvader was toen heel erg ziek geweest. Hij was overleden aan longkanker. En toen had ik zoiets van, ja, dan weet ze dat het fijn is als ze nog iets kan betekenen voor iemand in die laatste fase. Want die schoonpap zit ook in een hospice. Nee, uiteindelijk niet. Maar toen werd het net opgericht in Panningen. Dat is volgens mij nu al 5 jaar, bij Voet mijn kop. En toen had ik zoiets van, ja, dan wil ik toch wel eens gewoon kijken of ik toch iets kan betekenen. En dat beviel zo goed, ik kreeg er zoveel energie van, dat ik zoiets had van, ja leuk, ik wilde zorgen. Probeer net eens te omschrijven, energie krijgen van mensen die... Ja, is heel gek hè? Ja, weet ik. Ja. Weet ik niet, iets groots kunnen doen of zo. Ja, weet ik niet, ik kan het bijna niet uitleggen, dat is een gevoel denk ik. En wanneer ontstond, laten we de naam niet meer noemen van de bouwmarkt, voor ze eerst werkte. Wanneer ontstond dat gevoel eigenlijk van? Want het is eigenlijk appels met peren vergeleken. Een bouwmarkt en de zorg in gewoon. Ja, ik merkte dat ik op mijn werk, dat de mensen ook wel eens mij aansproken en dan toen hun ganse levensverhaal vertelde. En dat ik dat niet vervelend vond, dat ik het eigenlijk alleen maar fijn vond. Dat hij dat deed, dat hij mij dat wilde delen. Ja. Heeft dat ook iets met een bepaald gevoel van reflectie te maken als ze ook wat ouder wordt? Wieso? Ik ben nog ik merk aan mezelf dat naarmate ik ouder werd, dat ze meer gaan nadenken over het leven en over wie stier ze zelf in het leven. Terwijl ze vroeger was ze vooral bezig met, huisje, boompje, beestje, werken, uitgaan, kindjes. Klopt, toen maakte ze wel van alles mee in die leven, of van alles mee, maar ja, toen werd ze ouder en daardoor kent ze er beter tegen. Of tegen. Ja. Als ze mij vroeger hadden gezegd van de guys in de zorg werken, heb ik nooit geloofd. Ja. Nee, zoiets, ik kon geen foto wassen. Maar dat is zoveel meer en het is gewoon heel mooi werk. Ik ben dankbaar. Ja. Nou dus een stage eigenlijk. Ja. Hoe bevalt dat? Ja, af en toe wel heel erg pittig. Want dan komt zichzelf ook wel tegen op bepaalde momenten. Met het goed toch wel heel druk is. Die is opgeruimde kinger en dan was veel werken. Ja, het tempo leert hoog, hè? Ja. Heeft ze wel eens het gevoel dat ze op momenten, ook al is ze nog stagiair, beginnend, leerling, dat ze mensen door die tijdsdruk de aandacht kan geven die de mensen verdienen, maar die sticht ze ook wil geven? Dat is af en toe wel eens lastig. Af en toe wil ze mensen toch wel meer tijd geven. En dat kan niet altijd. Dan is ze bijvoorbeeld zet er een bepaalde tijd voordat ze iemand moet verzorgen. En dan merkt ze wel dat ze wat langer de tijd nodig is. Dat kan wel. Maar hij is toch in de achterkop van dan moet ze toch nog 5 mensen verzorgen na deze. Dus dat is af en toe wel lastig. Maar dan probeert ze toch even goed nog de tijd aan te geven. Heb ze collega's op de werkvloer waar ze dan mee kan sparen doorover? Ja, die is het dan nog wel over. En die zeggen dan van, maak het niet zo druk, nu maar gewoon de tijd nemen. Maar dat is denk ik iets wat dan toch een beetje in die achterhoofd zit. Zeggen ze in die omgeving niet van, Chantal, waar begint ze aan? Ja. Ja, maar als ze dan reacties krijgt van bewoners die dan zeggen van, ik ben blij dat ze er best. Ja, dan dat mag nog wel heel veel goed. En dan denk ze, ik heb toch de goede keuze gemaakt. Ja. Even terug naar het hospice. Maar ik vind dat alle mensen die in de zorg werken doen iets bijzonders. Ja. Maar in zo'n hospice, dan zal ze toch dingen meegemaakt hebben die heel heftig worden. Ja, ik werk er niet echt in de directe zorg. Dus niet aan het bed? Nee, ja. Ik doe voornamelijk ook met de bloemen. Ik ben eigenlijk bloemist van beroep. Oh. En ik ben daar zo ingerold. Dus we maken dan boeketjes voor de mensen op de kamers.
En ik heb ook een tijd, daar ging ze met mensen wandelen of gewoon mensen aan het bed zetten. Dat heb ik ook een tijd gedaan. Maar door de corona is het allemaal een beetje on hold gezet. Omdat dat niet mocht natuurlijk. Dus nu doe ik alleen nog maar de bloemen. Ja. Niet alleen in het hospice, maar heeft ze ook een ruimte om met bloemen iets te doen op de plek waar ze nu leerling is? Dat zou je wel kennen als dat zou willen. Nee, maar dat doe ik niet. Nee. Oké. Nee. Maar ga je zo wel eens met bewoners een wandelingetje maken, boeten of zo? Te weinig. Ja. Af en toe eens een keer. We hebben een grote tuin rondom met bij het huis, zeg maar. Ja. Dan ga je wel even een keer, maar het komt eigenlijk te weinig voor. Bloemetjes plukken samen met een bewoner en dan een boeketje maken Ja, voor op de dat kamer. zou wel heel mooi zijn, hè? Ja. Ja. Nou, helaas komt het er niet altijd. Ja, weer wet. Ja, ja.